Woensdagavond pas gaat hij in première in Amsterdam, maar tientallen Urkers hebben al een stukje ervan kunnen zien. De oorlogsfilm Dunkirk. Dat gebeurde dinsdagavond in een mobiele tijdelijke filmzaal op het haventerrein. De genodigden waren zeer te spreken over de film. Indrukwekkende film, ja. Ik wil hem graag zien. Hé jongens, want zet hem op. Ja, het ziet er goed uit en ja, die heb ik opgenomen, dus dat moeten we natuurlijk even bekijken. Hè? Nou, een hele mooie trailer. En zeker de moeite waard om te zien. En ik zou zeggen, ga er lekker voor zitten. Want ik wil hem zelf helemaal ook echt bekijken. Want het is, nou ja, alleen de muziek al is in één woord geweldig. Heel bijzonder. Een zinderende film. En dan zie je Urk vanuit de lucht. Echt bijzonder. De burgemeester is trots dat een deel van de film is opgenomen in de buurt van Urk. Volgens hem heeft dat positief bijgedragen aan de lokale economie. Een van de Urke ondernemers die goed geld heeft verdiend aan deze filmproductie is Marijke Brouwer. Zij mocht de kleren wassen van de filmcrew. 'S Morgens mocht ik hier het terrein op. Ik had een pas gekregen. En 's middags om 5 uur moest de was weer teruggebracht worden. En dan hadden we per dag, nou ja, toch tegen de 100 waszakken. Dus het was echt hard werken, maar het was uniek om dat echt een keer mee te maken. Want je ziet natuurlijk de beroemdheden en dan zag je al die meiden die gillen op voor die hekken. En wij mochten er zo in eigenlijk, dus dat was wel heel bijzonder. En ging het om kleding of andere zaken? Het ging om onderkleding en bovenkleding. Dus ik heb de onderbroek van Harry Styles gewassen. Dus dat was wel toch heel bijzonder. Wij hebben er met boten mee gevaren een maand lang. Alle figuranten, alle acteurs en alle mensen gevaren. En dat was een fantastische job. En die zou ik nog wel een keer willen doen. Dus ik hoop nog op heel veel delen. Klaas Post is trots dat een deel van de film op het IJsselmeer is gedraaid. Volgens hem is dat allemaal aan hem te danken. Ik was het eerste contact met Warner Bros. De location manager was hier op Urk toevallig in maart al aan het zoeken om een boot. Ik had toevallig een boot te water en we zijn het water op gegaan. Hij heeft helemaal niks verteld van hoe of wat. En nou ja, langzamerhand kwam duidelijk dat er iets groots zou plaatsvinden. En toen hebben wij alle registers opengetrokken om dat op Urk te krijgen. Dat was helemaal niet van plan om vanaf Urk te gaan filmen. En dat is uiteindelijk gelukt. Vanaf donderdag is de film in het hele land te zien.